Welkom, één en al. Welkom allemaal. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van de menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van TheGreatWorkExperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Fijne avond, goedenavond. Dankjewel dat jullie er weer zijn. Ik ben heel blij dat iedereen er weer is vandaag. We hebben heel veel dingen besproken, in ieder geval in het kader van Kabbalah. Tot nu toe hebben we over symbolen besproken. Wat ze zijn en hoe deze worden gebruikt in het occulte in ieder geval. Je bestudeert Kabbalah voornamelijk met symbolen, mensen. Ja, wat de wereld van de takken wordt genoemd. Dit hebben we natuurlijk, dag Farida, goedenavond. Dit hebben we natuurlijk al eerder besproken. Ik ga vandaag wel extra langzaam doen. Want we gaan een hele belangrijke, je kan zeggen, onderwerp bespreken van Kabbalah. Ja? Dus het gaat over God. Maar in ieder geval, Kabbalah, voornamelijk met symbolen wordt dat bestudeerd. We hebben heel veel dingen besproken. Maar wat ze eigenlijk daarmee bedoelen, is dat alles wat in Kabbalah wordt gebruikt om uitleg te geven, dat het uiteindelijk iets beschrijft in de spirituele wereld. Dag Anna, goedenavond. De spirituele wereld wordt ook wel de wereld van wortels of de oorzakelijke wereld genoemd. Het is de wereld wat eigenlijk alles veroorzaakt. Ja? Dus in de kern eigenlijk is Kabbalah geen geloofssysteem. Het is een wetenschap over hoe de wetten van het universum werken. Oké? Dus we hebben de 4 werelden besproken. Olam is 1 wereld, Olamim is meerdere werelden. En vorige week bespraken we de manier waarop Kabbalah ons onthult hoe we contact kunnen maken met de spirituele werelden. De wereld van boven dus. We hebben eerst een beetje uitleg gegeven over spirituele werelden en we hebben je enige basisprincipe, basisbegrippen eigenlijk gegeven over de menselijke psyche. Dus wat mensen eigenlijk motiveert om vooruit te komen. Ja? Maar volgens Kabbalah bestaat er alleen de wereld van boven en de wereld van beneden. Niet vergeten. Het zijn 2 werelden eigenlijk. Die 2 zijn in wezen de tegenovergestelde van elkaar. Dag Sydney. Wat? Ja. Dus volgens Kabbalah bestaan er alleen 2 werelden. De wereld van boven en de wereld van beneden. We zijn nu Kabbalah aan het bespreken, Sydney. Dus er zijn alleen maar 2 werelden. De bovenwereld en de onderwereld, kan je zeggen. Volgens Kabbalah. Maar we zijn eigenlijk Kabbalah aan het onthullen. En die 2 zijn in wezen de tegenovergestelde van elkaar. Dus de bovenwereld is de tegenovergestelde van de onderwereld. Dat is ook de reden waarbij wij totaal geen flauw idee hebben hoe de bovenwereld eruit ziet. Ja, Pika Pika Talkshow. Ja. Dit is onder de paraplu van Pika Pika Talkshow, als ik begrijp wat je bedoelt, want ik zie geen volledige vraag. Dus als ik het goed begrijp, wat Pika Pika Talkshow? Pika Pika Talkshow, het wordt onder de Pika Pika Talkshow gezet, ja. Ja, dus eigenlijk om in contact te komen met welke wereld dan ook de bovenwereld. Ja? Vertellen kabbalisten ons dat je zou moeten worden wat je wilt. Dat is het eigenlijk. Door te bereiken wordt genoemd gelijkwaardig aan vorm. Dat is het eigenlijk. Dus hoe kunnen we dan zeg maar ons gedrag aanpassen om gelijkwaardig te worden aan vorm? Zodat, want in Kabbalah wat gezegd is dat op het moment dat je gelijkwaardig aan vorm wordt, ja, als dat gebeurt, dan neem je als het ware
de kwaliteiten van boven. En hoe moet je dit zien? We hebben hier een partij Sydney, de Bulgaar. Je mag ook ergens anders gaan naartoe hoor. Je hoeft niet hier te blijven. Er is iemand die heel veel onzin aan het sturen is. Maar volgens Kabbalah, als je 2 objecten hebt. Dan moet je even kijken, even pakken, 2 objecten pakken. Ik heb hier een pen. En laten we dan zeg maar een dopje. Nou, ik heb een snoepje. Oké? Je hebt een pen en je hebt een snoep. Het zijn 2 verschillende objecten. Het zijn 2 verschillende objecten. In de fysieke wereld, als je deze bij elkaar brengt zo, dan zeggen we ze zijn dicht bij elkaar. Maar in de geestelijke wereld is dit niet het geval. In de geestelijke wereld eigenlijk zelfs is er geen tijd en ook geen afstand. Dus wat je doet is, hoe ben je dan dicht bij iets? Wanneer ben je dicht bij iets als er geen afstand is? En in Kabbalah geeft dan een antwoord, dat gebeurt door gelijkwaardig aan vorm te zijn. Dus je moet worden wat je wil zien eigenlijk, gemanifesteerd worden. Dus dat betekent als je dan, ja, ik had een paar voorbeelden vorige keer gegeven, als je dan de liefde van God wil. Ja, oh ja, dankjewel. Hij is geblokkeerd, we praten met respect, ja. Ja, want het heeft geen zin. Dus als wij de hemel op aarde willen zien, als het ware, moet je de gelijkwaardig aan vorm worden. Dag Esther, we hebben het over Kabbalah. En vandaag gaan we praten over wie is God. Ja, gaan we het zo erover hebben. Ja? Dus we hebben vorige week al deze concepten allemaal besproken. Dus als mensen dan vorige week nog niet hebben kunnen zien, mijn advies is dan ga gewoon terug naar de vorige week. Want elke podcast is eigenlijk een opbouw op de vorige. Dus ik ga verder, want anders dit zijn gewoon diepe onderwerpen. Dus ik kan niet alles elke week opnieuw uitleggen. Dus je moet eigenlijk een beetje de podcast volgen om de gedachtegang te blijven volgen eigenlijk. Ja? Dus vorige week hadden we gehad over gelijkwaardig aan vorm. Want Kabbalah geeft ons de antwoord hoe we dan met contact komen met de bovenwerelden. Ja? Vandaag zullen we even brutaal zijn en proberen te beantwoorden wie de zogenaamde God is waar iedereen over heeft. Want heel vaak praat men over God, maar men begrijpt niet wat God is. Ja? Maar voordat we beginnen, zijn 2 dingen belangrijk om te begrijpen. Nummer 1. Kabbalah, nogmaals, is een hulpmiddel om je gedachten te begeleiden. Ja? Bij het denken, vooral bij het denken bij hogere werelden. Ja? De spirituele werelden eigenlijk. Ja, en laat me je vertellen, Esther, het is ook allemaal niet zo'n drama als je niet in God gelooft. Want uiteindelijk gaan we allemaal komen uit op natuurwetten. Maar ik probeer toch wel voor degenen die toch wel begrijpen dat er iets hoger is dan onszelf. Want we zijn hier gekomen, wij hebben deze constructie, deze wereld niet gemaakt. Het is ook niet een toeval, wat heel vaak op gespeculeerd wordt en theorieën op wordt gebaseerd. Omdat er intelligentie is in alles wat we doen. En omdat er intelligentie is in bijvoorbeeld een plant, maar ook bijvoorbeeld, jij zegt niet tegen je hart, oh je moet nu kloppen. Dat zeg je niet. Er is ergens een intelligente kracht die het hart precies vertelt hoe hard die moet kloppen. Maar ook alles te regelen in je lichaam. Daar is iets dat het doet. Jij bent niet bewust mee bezig. En die kracht die jij niet direct bent, dat kunnen we dan als het ware ook God noemen. Dus je hoeft in principe niet in God te geloven om de effecten, om de manifestatie mee te maken, want je bent eenmaal in de wereld. En er zijn dingen die gebeuren gewoon. Bijvoorbeeld als je een mango zaad plant, dan krijg je geen zuurzak of een appelbal. Je krijgt een mangobal.
En dit soort waarheden, feiten, daar kunnen we niet omheen, ook al geloof je of geloof je niet in God. Ja? En ik ben hier niet om mensen te bekeren in het geloven in Kabbalah of Tarot of in waarzeggerij, want dat zijn ze ook niet voor gemaakt in de eerste instantie. Het is wat het is geworden. Ja? Dus, en trouwens, God kan je niet beschrijven. Dat is iets wat ik dan vanaf nu al wil zeggen. We gaan de avontuur aan, maar God kan je niet beschrijven. Punt. Klaar, basta, einde verhaal. Ja? Dus want je gaat zien ook, op het moment dat we dan de kabbalistische terminologie gaan gebruiken om God weliswaar een beetje te beschrijven, laten we het even zo zeggen, dan ga je zien dat je het op een gegeven moment eigenlijk, het is nutteloos. Maar het is wel belangrijk om het toch dit aan te kaarten. Waarom? Omdat anders blijven mensen in de donker. Helemaal in de donker. Ja? En dat is niet handig. Want dat veroorzaakt angst. Dat veroorzaakt niet alleen maar angst, maar dat veroorzaakt ook verwarring. Ja? Dus elke occulte traditie die probeert toch wel God tenminste heel dichtbij te komen in wat God daadwerkelijk is. Of wat dit kracht is die ons leven geeft. Die wij zelf niet hebben veroorzaakt eigenlijk. Ja? Dus de hele kabbalistische studie is erop gericht de aspirant-student te transformeren in iets beters. Daar gaat het om. Iets waardigers. Iemand die het waard is om mens genoemd te worden. Want heel vaak zeggen we wel dat we mensen zijn, maar we gedragen ons, en ik zie dat heel vaak ook op televisie en ook rondom me heen, we gedragen ons als beesten. Ja? Laten we eerst wat de huishoudelijke mededelingen doen, heel snel. En dan gaan we verder. Laten we even mijn sheets erbij pakken. Ja. Mijn werk is natuurlijk te vinden op thegreatworkexperience.com. Krijg je al deze dingen. Ik heb nu de hardcover van mijn boek ook laatst gepubliceerd. Dus daar krijg je, er zit een draak erop in plaats van een leeuw. Maar dan weet je dat. Ja, je krijgt podcasts en alles erop en eraan. Niet vergeten. Vandaag gaan we over God hebben, dat is het thema. We hebben 2 delen, deze serie in ieder geval. De Kabbalah gaan we bespreken en Tarot. En vandaag gaan we hebben over God. De andere 3 hebben we over symbolen en onze realiteit besproken. Vandaag gaan we starten met het God-concept. De ideeën van God. En dan gaan we verder met de wereld en de mensen. Ik probeer rustig te praten, zodat, want vandaag meer dan ooit. Er wordt een beroep gedaan op je denkvermogen. Meer dan ooit. Dat ga je vanaf nu al vertellen. Dus als je moe bent, dan weet ik 100% zeker dat je dan later hierop terug moet komen. Om dit te laten zinken. Want je moet het echt gaan verwerken in je hoofd. Ik had het in ieder geval nodig. En ik verwacht het ook van de meeste mensen. Ja? Niet vergeten, het is een puzzel van informatie. Dus vandaag krijg je een stukje. Volgende week ook. Maar al die andere stukjes heb je inderdaad nodig om de totale gedachtegang te begrijpen. Oké? Dus mij niet altijd aanvallen op één ding dat ik zeg, terwijl ik dan natuurlijk verwijs naar mijn lessen. Ja? Dus de totale gedachtegang eerst begrijpen en dan boos worden of een boze mail sturen of whatever. Dus de leerbaarheid is heel belangrijk. Ik zeg altijd we willen mensen hebben met een hoge leerbaarheid. Dus gezonde twijfels, een open geest houden. Want je gaat dingen horen vandaag die je misschien nooit hebt gehoord. Dat is het hele doel ook. Om jou informatie te geven die niet op school gegeven wordt. Of niet in de kerk gegeven wordt. Of weet ik veel dan ook waar je naartoe gaat. Maar dat je dan zeg maar de wereld ook op de, eigenlijk heel eerlijk gezegd, op de juiste manier gaat beginnen te zien. Want wij hebben allemaal een idee hoe de wereld eruit ziet en hoe de wereld zou moeten eruit zien. Maar onze gedachtegangen zijn allemaal gelimiteerd. En het idee is om de mensen de tools te geven om het denkproces te verbeteren. Dat we eigenlijk daadwerkelijk intelligente wezens worden. Want nu zijn we meer
eigenlijk worden we als slaven behandeld. Misschien denk jij van jezelf dat jij geen slaaf bent, maar er is wel andere mensen die regering die genoemd worden, die pastoren en religie genoemd worden, dat banken en geldsysteem genoemd worden. Die denken wel dat jij dat bent. Want heel veel dingen gebeuren zonder jou te vragen. Ze gaan gewoon vanuit dat je dan het doet. En zo werkt de wereld natuurlijk niet. Zo werkt de echte wereld natuurlijk niet. Ik heb 2 films voor jullie klaargemaakt. Het occulte onthuld. Hier heb ik het over alle occulte tradities. Waar decennia lang belangrijke informatie hebben tegengehouden voor jou. Dus ze willen niet dat je dan hetgene weet die je moet weten. Zodat jouw leven een beetje een stuk beter wordt. Zonder gestrest en zonder pijn en lijden. Dat hebben ze allemaal tegengehouden. Waar ik ook natuurlijk tracht met deze shows continu naar buiten te brengen. Maar daarin heb ik dan alle andere tradities. Vandaag gaan we alleen maar over Kabbalah hebben. En we gaan natuurlijk verder doorstromen naar Tarot. Voor degenen die voor het eerst hier zijn. Ik heb een speciale gemaakt. Dat heet Satanisme. Of het donkere occultisme. Dat is dit is hetgene wat we nu hebben. Daarom hebben we zoveel pijn en lijden en oorlogen en al die dingen. Omdat de meerderheid van de mensen satanisch zijn. Ze zijn satanisten eigenlijk. Ja? By proxy. Ze weten niet eens. Door hun gedachtegang. Daar gaat het om. En ik leg het allemaal uit, stuk voor stuk, beetje bij beetje. En hopelijk komen we erachter. Het zijn rauw. Mijn materiaal is rauw, mensen. Dus ik scheld. Want ik wil dat jij begrijpt dat jouw acties of inacties heel erg belangrijk zijn voor ons geheel. Ja, ik word soms boos. Dat klopt, maar luister naar de boodschap. Voorbij mijn boosheid eigenlijk. Ja, want we leren onze kinderen niet boos te zijn. Ja, we leren onze kinderen niet boos te zijn. Ja, ik ga dat niet beantwoorden. Dus we leren onze kinderen niet boos te zijn. Maar we worden wel boos met voetbalwedstrijden of zo. Weet je, en dat maakt me. En dan wanneer het om onze vrijheid komt, niemand mag boos worden. Iedereen moet gewoon stilletjes blijven als het een mooie en de leuke kindje in de klas. Maar zo werkt het niet. Vandaag gaan we starten. Wie is God? Ja, deze zogenaamde God, waar iedereen erover heeft en niemand kent. Niemand kent God. Iedereen lult wel erover, maar niemand kent hem. Ja, en ik ga jou tenminste een beetje een idee geven waar je gedachtegang moet gaan als we praten over God. Ja, ik ga het lezen, dit is het. U was dezelfde voordat de wereld werd geschapen. U bent dezelfde geweest sinds de wereld is geschapen. U bent dezelfde in deze wereld en u zult dezelfde zijn in de komende wereld. Dat betekent dus dat waarheid absoluut is. Het is niet mijn waarheid, jouw waarheid. Weer een hele goede quotatie van de ochtenddienst. Als je dan in de tempelen gaat, verschillende tempelen, dan krijg je dit verhaal. Zie je ook, ze praten niet over Allah, Jehovah, Jezus, Boeddha. Ze zeggen gewoon u. Ja? Oh, dankjewel Eva. Eva heeft, die helpt goed. En dat is voor de mensen die dan zeg maar de video's willen gaan kijken. Dit is dan de link om daar naartoe te gaan. Ja, terug naar de bron. Ja. Dus dat betekent ook dat dit is een stukje reflectie. Ik wil eigenlijk dat soms bij de reflectie geef ik een bepaalde zin of een quote of iets om een beetje erover na te denken. Ja? U was dezelfde voordat de wereld werd geschapen. U bent dezelfde geweest sinds de wereld is geschapen. U bent dezelfde in deze wereld. En u zult dezelfde zijn in de komende wereld. Gewoon, laat het maar gewoon even zinken. Ik ga er nog niks over zeggen. Maar het is voor jullie belangrijk. Dit is de primaire soort Kabbalah. Er zijn 3 eigenlijk soorten Kabbalah ook. We hebben gesproken over Kabbalah met een K, Kabbalah met een Q en Kabbalah met een C. C is de christelijke versie, Q is de hermetische versie. En K noem ik dan de kosher versie, waar we eigenlijk het meest over hebben. De kosher versie, maar we gaan natuurlijk ook de hermetische versie bespreken, want Tarot is eigenlijk hermetisch.
van de hermetische traditie. Ja? Dus de dogmatische, en dan in de kosher heb je weer drie stukken, kan je zeggen. Je hebt de dogmatische Kabbalah, de studie van oude literatuur. Iemand heeft me gevraagd voor boeken, dus ik heb gezegd van Chicken Kabbalah is een goed boek om te beginnen ermee. Maar de officiële teksten van Kabbalah is Sefer Yetzira, de boek van formatie, de Bahir, de verlichting, de Sefer Raziel Hamelek, ja, de Zohar, en we gebruiken natuurlijk het levensboom, dat is Etz Chaim. Dat is eigenlijk de 5 officiële, je kan zeggen, eigenlijk 4 officiële boeken. En de Bijbel natuurlijk. De Bijbel is ook een kabbalistische tekstboek. En eigenlijk deze boeken en de levensboom, die wordt gebruikt ook om heel de Bijbelse teksten te doorgronden. Want eigenlijk de Bijbel is een kabbalistische tekst. Dat willen christenen natuurlijk niet horen. Dat begrijp ik ook wel, maar goed, dat is een ander woord. En dan heb je natuurlijk praktisch Kabbalah. Daar heb je te maken met initiatie, meditatie, visioenen, talisman, ceremonie, magie en dat soort dingen. Anyway, dan heb je ook tarot daarbij. Dus we gaan tarot bestuderen. Dat is een soort praktisch Kabbalah. We zijn nu eigenlijk bezig met dogmatisch Kabbalah. Wat het allemaal inhoudt. Wat erover wordt gezegd. Wat is God? Wie is God? Wie zijn wij? Wat is geest? Wat is ziel? Heb ik al een beetje allemaal uitgelegd in de vorige podcast. En vandaag gaan we het onderwerp God bespreken. Ja, dan heb je natuurlijk vrijmetselaren die heel veel praktische Kabbalah doen. Ze doen ritueel, Rozenkruis doen. Veel andere ouders, occulte orders. Ja, een christelijke theologie, etc. Ja, dus daar gebruiken ze ook Kabbalah. Daarom zie je ook zoveel dingen over Kabbalah overal. En soms is het ook troep. Soms heb je wel wat aan, maar de meeste zijn ook troep hoor. Dus verspil je eigenlijk je tijd niet zoveel in. En letterlijke Kabbalah, dan praat je over Gematria en Temura en Notarikon. Dat hebben we ook over gehad. De eerste aflevering heb ik over Gematria gehad, over het nummer, de letters en nummers zijn, Temura, et cetera. Dus dat wou ik even vertellen, voordat we verder gaan. En hier zijn we achtergebleven. We hebben gesproken over het gelijkwaardig aan vorm. Daar hebben we eigenlijk geëindigd in de vorige podcast. Want het idee is van, hoe komen we in contact met de bovenwerelden? Door gelijk te worden, ja, aan vorm. Aan hetgene wat je wil zien, dat manifesteer je hier door gelijk aan te worden. Dus hoe manifesteer je goddelijke liefde? Is door goddelijk liefdevol te zijn. Ja? Maar wat is goddelijk liefde? Wat zijn die kwaliteiten waar we dan gelijkwaardig aan moeten worden? Dat gaan we vandaag erover hebben, want we gaan over God hebben. En we gaan over de kwaliteiten van God hebben, volgens kabbalistische leringen. En misschien moeten we dat zelfs in twee stukjes delen, want ik wil echt rustig hierover hebben met jullie. Bon? Dus we hadden het over van, maar het punt is namelijk, wij zijn als mensensoort niet eens zo ver nog om te wensen deze kwaliteiten aan te nemen. Dus ik heb je het geheim gegeven, je moet de kwaliteit aannemen. Maar men wenst het nog steeds niet. Men is er niet echt van overtuigd dat dat nodig is in je leven. Dus heb ik dan uitgelegd, ik hoop dat jullie dit tot nu toe begrijpen. Ja. Dus ik wil weten wat jullie willen weten. Als jullie dit nog niet begrijpen, laat me weten, dan leg ik het nog een keer uit. Want hoe meer ik verder ga, we gaan nog dieper en dieper en dieper erin. Dus als je dan zeg maar de basis niet begrijpt, dan kan je niet meer volgen. Ik wil wel dat jullie volgen. Ja? Dus deze, ik noem dat de wensenschaal, laat zien hoe de ego-gedeelte van de mensen, hoe dat werkt. Iedereen, inclusief mezelf, is zo begonnen. Waar focus je het grotendeel van de tijd? Nou, je wil de grotendeel van je tijd, wil je in principe werken, zodat je
wat? Dat je de seks, voedsel en onderdak kan garanderen in je leven. Dat is wat de meeste mensen doen. Daarom zijn ze ook niet bezig met de bovenwereld. Men is niet bezig, en zeg niet dat je niet bezig mag en moet zijn met de onderwereld. In feite, je moet bezig zijn met beide werelden. Niet alleen met de fysieke wereld. Oké? Maar men is nu continu bezig alleen met de fysieke wereld. Met de fysieke behoeften. Men wil alleen maar seks, voedsel en onderdak hebben. En klaar. Zelfs als men naar de bovenwereld gaat, heel vaak, gaan we naar de bovenwereld om wat? Om deze dingen te doen. Seks, voedsel en onderdak. Ja? Ja, ik zeg van, ik dacht dat God en tarotkaarten tegenpolen zijn. Ja. Nou, Esther, je zou zelfs gelijk kunnen hebben, omdat tarot in principe alleen, zoals ik het heb uitgelegd ook, als we praten over tarot, want we zijn nog niet helemaal diep in tarot gegaan, maar we kunnen wel, want dit gaat over Kabbalah en tarot. Als je dan de tarotkaarten, zeg maar, bekijkt, en dat gaan we dan later alle kaarten langs, kan je zelf zeggen. Elke kaart, en vooral in de grote arcana, want je hebt twee typen arcana, grote en kleine arcana. En ik moet meer kaarten op de boom, toch? Ja, maar dat is geloof. Dat is wat de christenen geloven. Of, natuurlijk kan je kan alles lezen en kijken wat je... Kennis is kennis, mensen. Het is een soort... tarot is een boek. Het is een boek die niet geschreven is. Oké? En die verwijst, want er zijn allemaal symbolen, en die verwijst naar de bovenwerelden. En het idee is dat het voorbij je logica gaat. Als je een plaatje ziet, gaat het direct naar je onbewust. Ja? En de tarot is heel goed daarin, want er is eigenlijk bijna niks geschreven. En omdat er niks geschreven is, kan je het interpreteren in de geest, in je ziel eigenlijk, of in je geest. Ja? Dus, en je gaat zien ook, wanneer ik praat over God, want soms hou ik niet van om het woord God te noemen. Soms zeg ik meestal de alles, of de intelligentie, of het begin, of iets in die geest. Maar niet God, want als ik God noem, dan gaan mensen heen met hun hoofd helemaal ergens anders. Ja, en dat wil ik niet, want ze hebben ons heel goed geprogrammeerd wat God zou moeten zijn. Dus iemand anders heeft de troon gepakt van God, laten we zo zeggen. Ja? Want wat er nu God genoemd wordt, is geen God. Ja? Dus, maar even terug naar deze plaatje, want we hadden het over vorige week. Dus wat maakte dat mensen niet geïnteresseerd zijn in het verbeteren van hunzelf of hun kwaliteiten te verbeteren? Wat maakt het eigenlijk? Omdat we te veel bezig zijn met werelddingen. We willen allemaal seks, voedsel en onderdak. En dit willen we zogenaamd garanderen. Er is geen garantie, mensen. Er is geen veiligheid en ook geen garantie. Oké? De enige veilige en garantie die je hebt is dit te doen. Moraliteit leren en je gedrag aanpassen. Dan krijg je dat zogenaamde veiligheid en garantie die men zoekt. Maar men is bezig met dit soort dingen. Voedsel, onderdak, geld, auto's. Allemaal wereldse dingen. Ik zeg niet dat het verkeerd is, maar 100% van onze energie gaat daarin. Maar je gaat merken dat die dingen jou niet vullen. Dus dat is dan zeg maar de driehoekjes die ik heb. Zijn eigenlijk kopjes. En die moet gevuld worden, want die zijn wensen. Ik wens seks, ik wens voedsel en ik wens onderdak. Wanneer die gevuld is, dan ga je voor rijkdom. Want in principe rijkdom is dan vermenigvuldiging van de vorige, van seks, voedsel en onderdak. Als je dat gevuld is, dan krijg je macht. Dan wil je macht hebben. Want je wil controle hebben over rijkdom en seks, voedsel en onderdak. Maar als dat klaar is, dan wil je kennis hebben. Maar de kennis die je wil hebben is materiële kennis over dingen. Nee, niet spiritueel, ook spirituele veiligheid. Maar ik doelde eigenlijk meer op de fysieke veiligheid, Farida. Dat is hetgene wat de meeste mensen willen. Men wil niet op straat zijn. En het is begrijpelijk, want wij hebben allemaal recht om onderdak.
We hebben allemaal recht op voedsel. Maar als je goed over nadenkt, je hoeft niemand dat te vragen. Wij hebben de condities gecreëerd. Dat het nu zo is in de wereld. Wij zijn de enige soort op aarde. De enige. Die betaalt voor voedsel en onderdak. De enige soort. Al het andere is vrij. Al het andere in de wereld. En wij zijn zogenaamde slimmerikken hier op aarde. Wie is nou dom? Wie is nou slim? Dan de dieren zijn slimmer hoor. Die zijn, ja, we zijn de enige soort op aarde. Dus waar hebben we het over? Dus wij willen al deze dingen hebben, fysieke dingen. En op een gegeven moment word je het toch zo zat. Net als ik. Je wordt het ook zo zat ervan. Dat je zegt van het is niet genoeg geweest. Er is tijd voor verandering. En dan op dat moment, want op het moment dat je zegt van ja inderdaad, ik kan het niet beter, ik weet het niet beter. Dan ga je dan hulp vragen van boven. En niet in de zin van religieuze hulp. Van Jezus aanbidden en Jezus aannemen. Alsjeblieft zeg, dit is geen reclame voor dit soort dingen. Voor religie. Alsjeblieft. Dit is totaal niet wat ik wil hiermee. Maar op een gegeven moment ga je wel, de wens gaat dan gecreëerd worden. Dat noemen we dat in Kabbalah, puntje in je hart. Dat is dan het sterretje die ik daar heb gedaan. Ik heb hier, maar laat me het even lezen. Het puntje in je hart wordt dan in jouw hart gezet. Waar je dan geen flauw benul hebt waar het vandaan komt. Maar dat is het puntje die jou vertelt van, er is iets, we kunnen het beter, het kan beter. Maar hoe? De vraag van hoe doen we het beter, dat is de vraag dat het puntje daar brengt met zich mee. Want dat is de reis. Dus als we over tarot hebben, de eerste kaart van tarot is het nummertje 0. Dat is dan de dwaas. Dat is de reis dus. Wij zijn de dwazen. De fool. Wat ook uiteindelijk van het woord de ziel komt, de soul. De woord soul is uiteindelijk alchemisch geworden de fool, de idioot, de dwaas. De dwaas zijn wij. Ja? Op een gegeven moment zijn we zo dom bezig met het leven, ja, dat je dan het reis hebt gezegd van, oh, ik ben dom, ik moet meer weten. Ja, je moet dat wel toegeven. Ja, het ego staat natuurlijk heel vaak in de weg. Men wil niet horen dat men dom is. Ja, of domme dingen doet. Ja, want wij vinden onszelf zo geweldig. Maar dat puntje moet komen. Er moet iets in je zijn die je duwt om goddelijkheid te zoeken. Om jouw goddelijkheid te activeren. Want als je dan stopt om als dieren te gedragen, over naar daadwerkelijk een mens te zijn. Maar laten we eventjes even lezen. Om gelijkwaardig aan vorm te bereiken, moet het individu de roeping of richting accepteren van wat kabbalisten het pad van mitzvot of Torah noemen. Niet de religieuze mitzvot en Torah. Dit kan verwarring veroorzaken bij Joden bijvoorbeeld. Dit is niet wat hier bedoeld wordt. Ja? Hier wordt het bedoeld, de mitzvot betekent commandments. De wetten. En Torah betekent de wet. Ja? En de geboden. Dat is eigenlijk mitzvot. Mitzvot zijn geboden. En het zijn niet de 10 geboden. Ja? Dus begrijp het niet verkeerd. Want Kabbalah heeft niks met de religie te maken. De religie is voortvloeiend uit Kabbalah als een vorm van wat ze dan noemen een exoterisch verhaal voor de vulgaire menigte. Maar als je hier bent, ben je niet meer een vulgaire menigte. Je bent dan een aspirant student. Ja? Dus je moet dit soort gedachtegangen eventjes opzij laten. Ja? De mitzvot zijn de geboden. Dat betekent, er zijn dingen in de wereld die je niet omheen kan. Bijvoorbeeld zwaartekracht, magnetisme, de zon, de wind. Jij kan niks ermee doen. Je kan heel weinig ermee doen. Je kan wel wat ermee doen, maar je zal zien dat het gebeurt op het moment dat je bewust wordt. Ja, daar gaat het om. Je moet bewust worden. Dan krijg je
heerschappij zoals ze het heel graag willen. Want jij wil natuurlijk niet dat de orkaan jouw huis kapot maakt. Dat kan wel, maar je moet eerst moreel worden. Eerst in harmonie leven met de natuur. Ja, dan pas gaat hij horen, want het is bewust. Ja, dus dat is dan de roeping die je krijgt in je hart. Er is iets dat knaagt. Ja, alsof je leven er vanaf hangt. Het is de aanvaarding om het pad van wijsheid en begrip te volgen. Ja? En als je dat niet wil, dan ga je ook niet zoeken. Je gaat waarheid niet zoeken, omdat je angstig bent. Daarom is liefde de start. De generatieve kracht is liefde. En daarom is het ook dat ze dan continu de mensen met angst jagen. Maar op de televisie. Als je dit niet doet, dan ga je dood. Maar laat me vertellen, dood bestaat niet eens. Maar als je dit soort dingen begrijpt, dan heb je daar geen moeite mee als mensen dat soort dingen zeggen. Want je weet wat gebeurt als je dood bent. Ja, er zijn genoeg mensen die ook terug zijn gekomen, die ons vertellen wat er is aan de andere kant. Genoeg. Die wetenschappelijk zelf goed opgebouwd is. En mensen die totaal niks met elkaar te maken hebben, komen terug en vertellen precies dezelfde dingen. Ja, en die hebben ze gedocumenteerd, er zijn genoeg informatie daarover, online. Dus daar hoeven we helemaal niet bang voor te zijn. Er is niks om bang voor te zijn op deze wereld. Maar het idee is om wijze mensen te worden. Want wijsheid, schrijf ik hier, is als een ouderwetse mooie jonge dame. Hij is ouderwets in zijn manier van omgaan. Maar het is een jonge dame, is mooi. De waarheid is iets moois. Wijsheid is iets moois, is een goede kwaliteit. Ja? Maar het is een jonge dame. Je moet hem daarachteraan gaan. Het is geen hoer. Het is niet eventjes, laat me eventjes een podcastje kijken. Eventjes een YouTube kijken en ik weet alles. Zo werkt het niet. Je moet je tijd aan besteden. Je moet het versieren. Je moet wijsheid versieren, letterlijk. Want je moet je tijd en energie insteken. Wat je heel vaak niet hebt, omdat de wereld jou helemaal uitput. Ja? Dus je moet gaan werken, het slavenspelletje gaat spelen, zodat je dan zeg maar gaat eten en voedsel kan hebben en onderdak kan hebben. Ik begrijp dat. Maar dat is dan ook zeg maar, de moeilijke van het hele verhaal. Maar eenmaal je het begrijpt en besluit om die roeping zeg maar, te doen, dan wordt je leven een stuk rustiger en een stuk makkelijker. Ik garandeer je dat en ik beloof je dat zelf. Ja? Als je het doet zoals het moet, niet met de intentie om jezelf te verrijken of de intentie om beter te zijn dan een ander. Of een ander tot slaaf te maken met die kennis die je hebt. Dat gaat niet gebeuren, nee. Het is een jonge dame, zoet als honing, maar toch koppig. Benen gaan niet open hoor, zolang je niet de tijd neemt om haar te versieren. Het gaat potdicht, op slot. De enige manier om haar te krijgen is door naar haar te verlangen, alsof je leven ervan afhangt. Dit verlangen wordt de goddelijke vonk genoemd. Het is iets in je hart. Ja, Anna, je hebt gelijk. Totaal zo, precies zo. Het doodgaan in deze wereld is een geboorte in de bovenwereld. Doodgaan in de bovenwereld is een geboorte in de onderwereld. Zo leg ik het ook aan mijn kinderen uit. Ja, dit is precies zo, Anna. Je hebt gelijk. Ja? Dus het is alleen maar je ziel, je geest, die verlaat eventjes deze wereld. En je gaat terug je zijn in de bovenwereld. Dus het doden in de ene is de geboorte in de ander. Ja? En ik heb hier een spreuken gedaan. Ja, ik, wijsheid, heb lief wie mij lief hebt. Of lief hebben. En wie mij zoeken, zullen mij vinden. Je wil wel vinden, maar je moet wel iets aan doen. Dus wijsheid trouwens is kennis in actie. Dat is wijsheid. Dus het is kennis in actie. Dus het is kennis, verworven kennis, goed begrepen en dan uitgevoerd. Dat noemen we wijsheid. En het is alleen maar wijs als de resultaat orde is. Orde, dus de resultaat om je heen moet orde zijn, vrijheid, etcetera, etcetera. Als dat niet zo is, als er chaos is wat we nu hebben, chaos, dus niet iets dat in de toekomst ligt, dus nu,
oorlogen en dat soort dingen zijn allemaal chaos, mensen. Ja, corruptie, allemaal onder de paraplu chaos. Hebben we nu in onze democratische stelsel, nu. Ja, dat komt omdat wij dom zijn. Ja, stommiteiten doen. En ik heb laatst bij op de universiteit waren studenten die zeggen van ja, maar meneer heeft ons dom genoemd. Ik heb ze niet dom genoemd, ik heb ze dit uitgelegd. Dat op het moment dat de resultaten van de wereld chaos zijn, ja, dat we automatisch de actie die we hebben ondernomen dom zijn. Het is dom. Domme acties leiden tot, wijze acties kunnen niet tot chaos leiden. Dat wil ik zeggen. Ja, de enige bepaalde staat van je bewustzijn, je evolutie. Ja, helemaal. Dat is wel een heel goede, Eva. Eva zegt van, de enige wat je meeneemt in de dood is je bewustzijn. En bepaal, zeg maar, de staat van je bewustzijn, zeg maar, bepaalde staat van je bewustzijn, je evolutie. Ja, helemaal. De evolutie van elke persoon gebeurt individueel. Ja. En dat heeft te maken met je denkproces en bewustzijn. Maar omdat je bewust bent, dan ga je niet denken over het oplossen van problemen in het kader van angst. Mensen angst injagen. Als je dit niet doet, dan ga je dood. Ik dwing je om te prikken. Ik dwing je dit te doen. Ik dwing je dat te doen. Of zeggen ze, ik dwing je niet. Maar prik toch wel. Zodat je doodgaat. Ja, maar het is toch wel goed voor jou, hè? Alsjeblieft, zeg. Dus, ja, het bepaalt het degelijk. Dus het heeft te maken met bewustzijn worden. Dus, nou, laten we verder gaan. Het puntje in je hart. Daar waren we bezig. We gaan dan dus praten een beetje over. Dus wat ik eigenlijk bedoel met een puntje op je hart. Als je alles naar je beste kunnen hebt uitgeput. Als je alles hebt geprobeerd naar je beste kunnen. Maar je voelt je nog steeds leeg. Dan gebeurt er iets vreemds. Dat is dan zeg maar het goddelijke vonk die ik bedoel. Vanuit niets merk je een drang naar spiritualiteit. Naar spirituele kennis, begrip en wijsheid. Wat ik net over had. Als er aandacht aan wordt besteed, want je kan het ook negeren natuurlijk, zal het de potentie hebben om het onoplosbare huwelijk te sluiten tussen de fysieke wereld en de bovenwereld. Het hele idee van mensen op aarde is om hemel op aarde te brengen. Dat is het hele missie. Want het hele creatie wil je gelukkig zien. Alles wat hij doet. Dat is de reden waarom je lekker. Ik hou van mango en banaan en al die dingen. Dat is de reden waarom hij het jou geeft. Al dit eten. Al dit genot. Seks en al die dingen waar je dan zeg maar zoveel genot van krijgt. Dat is de reden waarom je het hebt. Omdat creatie het heel graag wil geven. Het is maar hoe wij daarmee omgaan. Dat is het probleem. Ja? Maar je moet dan een onoplosbare huwelijk maken. Iets dat iedereen, niet alleen maar jij, gelukkig maakt. Want de mensen in China, de mensen in Afrika die geen eten hebben, de mensen in de derde wereldlanden die geen eten hebben, die zijn niet gelukkig hoor. En jij in jouw gezellige, leuke, en ik wil je geen schuld inpraten, daar gaat het mij niet om. Het gaat mij om, is dat we zijn niet klaar zolang wij allemaal niet zo leven. In vrijheid en alles hebben. We zijn niet klaar, we zijn al lang niet klaar. In fact, als je mij vraagt, zijn we zelfs achteruit gegaan. Maar er zijn een paar dingen hier die ik wil uitleggen. Ik ga het over eeuwigheid God, waar dit verlangen vandaan komt. Maar wie is deze God dan? Daar gaan we over praten nu. Ik heb gesproken over het puntje in je hart. Dat wordt in Kabbalah Israël genoemd. Israël komt van het woord Yasher El. Yasher betekent richting. Een richting op uitgaan of een pad op uitgaan. En El betekent God. Dus Yasher El betekent rechte pad naar God toe. Of de juiste pad naar God toe. Dat is dan zeg maar de drang die je hebt. Je wil dan niet alleen maar over God weten. Of over de bovenwerelden weten. Over spiritualiteit weten. Maar je wil spiritualiteit zelf ervaren. Daar moet je wensen zijn. Dat is dan het vonkje. Dus je zegt van nee, ik wil het niet horen meer van Glenn. Ik wil het zelf ervaren. Ik wil zelf mijn astral body hebben. Ik wil zelf uit mijn lichaam gaan en weer erin komen. Dat kan. Vele mensen waren je voor. Ja, vooral dat. Het is allemaal niet zo moeilijk. Ja, het kan. Maar wil je dat? Heb je dan de drang om die kennis te hebben? Ja?
Dat is het hele doel van spiritualiteit. Om ons, zeg maar, te verenigen met de spirituele wereld. Ja? Dus maar in Kabbalah wordt het Israël genoemd. De directe pad naar God. Want je wil het niet ervaren en niet meer overweten. Dus de kennis is niet meer, ik wil niet meer kennis hebben om kennis te hebben. Ik wil kennis hebben zodat ik zelf kan ervaren. En dat is wat ik wil dat jullie ook worden. Gnosis. Kennis door ervaren. Niet omdat ik het heb verteld. Geloof mij helemaal niks wat ik zeg. Ga het zelf ervaren. Ja? En dan we hebben al over de wereld, de naties gesproken. Dat zijn dan de wereldse wensen. De wereldse wensen die je hebt. Dus als je dan mag teruggaan naar deze dingen. Seks, voedsel en onderdak, rijkdom, macht en kennis. Dat wordt dan zeg maar de wereldse naties genoemd. Ja? Dus de nations of the world. De wereldse wensen. Het zijn de rode stipjes, kan je zeggen. En het punt in je hart is dan Israël. Dus het heeft niks te maken met een fysieke wereld, ook een fysieke plek in de wereld. Niks antisemitistisch. Ik heb goede Joodse vrienden, don't worry about that. Maar het heeft niks met het fysieke Israël te maken. En niemand heeft recht op niks, eigenlijk. Maar goed, dat is een ander verhaal. Gaan we een andere keertje misschien erover hebben. Ja? Dus het is het puntje in je hart. Yasher El. Het punt naar God toe. Maar we gaan praten over God. En als er nog tijd is, dan misschien ook over Israël. Ja, anders doen we het volgende week. God. En een vraagteken. Want als hij dan over God praat, dan heeft iedereen zijn eigen versie hiervan. Maar hoe wordt dan het onbeschrijfelijk beschreven? Velen hebben geprobeerd, ondanks het feit dat ze zullen falen, en waarschijnlijk ga ik het ook niet doen, falen. Want je kan alleen maar zo ver gaan in gedachten. Ja? Maar, en slechts een vaag nabeeld creëren, want dat is hetgene wat we doen. We gaan een nabeeldje creëren, een schaduw. Dus het wordt, als ik klaar ben hiermee, misschien heb je nog steeds vraagtekens. Heb je nog steeds vragen. Maar vraag ze nu hier, dan kan ik het tenminste een beetje vertellen hoe de kabbalisten daarover zien. Ja? Dus velen hebben het geprobeerd eigenlijk, ondanks het feit dat ze zullen falen. En slechts een vaag nabeeld creëren van iets dat alleen direct ervaring kan geven. Alleen directe ervaring kan je dan vertellen wat God daadwerkelijk is. En zelfs dat zeg ik altijd. Als ik jullie vertel wat ik allemaal heb meegemaakt, dan ik kan het niet eens uitleggen. Maar waarom proberen men toch wel God uit te leggen? Omdat een natuurlijke mens geen bewust idee zou hebben van de bovennatuurlijke werelden. Ja, als hij niet ziet dat er een orde en een doel is in creatie. Oké? Want zonder kennis is het eigenlijk zonder kennis is eigenlijk in de donker blijven. Dat proberen we zeg maar te doen. Een beetje een licht te begrijpen wat het is. Maar ik ga je nu al vertellen. Dus ga me geen boze e-mail sturen en dat soort dingen. Want het heeft geen zin. Want God kan je eigenlijk niet uitleggen. Maar we gaan het toch doen. Ik ben brutaal genoeg om dit toch wel te doen. Ja? En Kabbalah geeft ons best wel goede antwoorden erover. Ja. Omnipotent, omniscient en omnipresent. Daar gaan we allemaal erover hebben. Dat gaan we nu doen. Maar eerst gaan we praten. En nu gaat iedereen boos worden misschien die religieus is. We gaan eerst praten wat God niet is. Ja? We zullen beginnen met te vertellen wat God niet is. En dit is in de theosofie wordt dat dan apofatisch taal genoemd. Ja? Apofatisch taal genoemd. Apofatisch is kennis van God. Die wordt verkregen door ontkenningsconcepten die op hem kunnen worden toegepast. Dus ik zeg wat hij niet is. Voorbeeld. God is niet slecht. Dus al het andere die overblijft kan je zeggen van, oh, misschien is dat dan God wel. Maar je kan ook zeggen, God is niet jaloers. Ik weet dat christenen dat gewoon geloven, maar God is niet jaloers. Ja, het is niet een persoon die persoonlijke dingen heeft. Zoals men denkt in de christelijke kringen.
En zelfs soms in de islam en ook al in de Boeddha en al die in Jodendom, al die dingen. Ja, al die religieën. Dat is God niet. Ja? God is geen religie. God is niet kwaad, zoals in het zin van kwaad, wat wij dan kwaad noemen. God wil niet dat je pijn hebt. Als jij denkt dat God je pijn wil doen, dan ben je... Nou, laat me eventjes het woord besparen. Dus degene die me kennen, die weet wel welk woord ik bedoel. Ja? Hij wil je geen pijn doen. Hij wil je niet droevig hebben. Als je dat gelooft, dan ben je... Oké, nou, ik ga het woord ook weer nog een keer besparen. Jou besparen. Ja? Dit zijn de dingen dat God niet wil dat je bent. God is niet Jezus. Oké? Tenminste, dat heeft de islam goed. Want de islam zegt altijd, ja, Mohammed is een profeet en Allah is dan de God. Oké, nou, vooruit maar. Maar het is niet zoals de christenen zeggen van, God is Jezus zelf. Nee, dat is het ook niet. God is niet Boeddha. Is hij ook niet. God is niet al die goden van de Egyptenaren. Is hij ook niet. God is niet Zeus. Is hij ook niet. En hij is ook niet Hare Krishna. Is hij ook niet. Geen van deze dingen is God. Het is allemaal, zeg maar, kwaliteiten kan je zeggen, die men wil zien in jou. Jij moet Jezus zijn. Wat dacht je daarvan? In plaats van Jezus aanbidden, word dan zelf een Jezus figuur. Iemand die begrijpt hoe hij dan, zeg maar, zich moet gedragen hier op aarde. En moreel zijn. Het is het punt. We weten niet eens wat moraliteit is. Deze voorbeelden zijn overigens dus, Jezus, Boeddha, Krishna en Egyptenaren, etc. zijn gebaseerd op astrotheologie. Voor de mensen die mijn materiaal heeft gezien, vorige materiaal, mijn podcast hebben gehoord, kennen dit. Nee, God is het allemaal niet. En dat noemen we dan apofatisch. Ja, apofatiek. Je kan het zoeken. Apophatic. Ja? Het is dan God uitleggen door middel van wat hij niet is. Ja? En dan wat er overblijft, dan kan je erover nadenken. Ja? Dus dit zijn allemaal astrotheologie. Dit zijn allemaal gebaseerd op hemellichamen. In de hemelen. Planeten. Ja, we hebben planeten. Planeten in volgorde. Je hebt dan de zon, Mercurius, Venus, Aarde, Mars, Jupiter, Saturnus. Ja? Die zijn dan voor ons in het occulte belangrijk. Die moet je uit je hoofd leren. Oké? Het is geen geloof dat er planeten bestaan, mensen. Ze zijn daarboven. Ja? Door deze planeten hebben ze dan 3 belangrijke cultus gevormd. Ze hebben de zonnecultus gevormd in het antieke wereld. Ze hebben de zonnecultus gevormd, de manencultus gevormd en de cultus van de mindere lichten. Dat zijn de cultus van planeten en sterren. Dat zijn cultus. En de dag van aanbidding, de dag wat ze dan Shabbat noemen, de rustdag dus, is de dag van hun God. Want elke dag van de week is gegeven aan een planeet. Het zijn 7 dagen in de week. Die zijn gegeven aan deze 7 objecten. Noem ze nog een keer. De zon is op zondag. De maan is op maandag. Ja? En dan heb je dinsdag, het is Mars. Dan heb je woensdag, het is Mercurius. Donderdag is de dag van Thor, Jupiter. Vrijdag is Freya. Het is de god Freya. Daar worden die dingen aan genoemd. Ja? Het is Venus. Zie? En dan heb je zaterdag Saturnus. Die ook Satan wordt genoemd. Oké? Dit zijn de zogenaamde goden waar ook de Bijbel erover heeft en alle andere tradities. In fact, christendom is de cultus van de zon. Ja, de aarde zelf zit niet in de week, omdat elke dag 24 uur heeft, dat is dan elke dag wordt gegeven aan de aarde. Ja? Dus je gaat snel zien dat al deze religieën, die zijn gebaseerd op hemellichamen, op planeten. De christelijke religie, de christendom, is gebaseerd op de cultus van de zon. De vroegere cultus, dus de manifestatie van de zonnecultus van vroeger, is nu de christendom. De manifestatie van de
manencultus van vroeger is nu islam. Daarom hebben ze dan ook de maan als een symbool. En de christendom hebben een kruis als een symbool. Dat representeert dan zeg maar de zodiac. Wat ze dan ook noemen in het Hebreeuws of in Kabbalah, Mazarot. Ja, dat is gewoon de zodiac. De 12 discipelen, de 12 kamers dat de zon langs gaat. En dan heb je natuurlijk de cultus van de mindere lichten en sterren. Dat is dan de Jodendom. Daarom hebben ze ook een ster als symbool. Ja, de Jodendom die aanbidden Elohim. Yahweh, whatever. En de Sabbat is op zaterdag. De dag van wat? Saturnus. En op zondag is van wie? Van de christenen. Van wie? De zon. Daarom is het ook de zonnedag, de zondag. Ja? Alleen bij de cultus van de maan, je hebt dan de vrouw, de machtelijke vrouw en de zwangere vrouw. Die twee aspecten heb je. De machtelijke vrouw is de maandag, is op maan, is de maan. De maan is die is een symbool van de machtelijke vrouw. En vrijdag is het symbool van de vrouw die zwanger is met het gouden kind. Oké? Dat is dan, zeg maar, de vrije dag van islam. Dus een vrouwelijke aspect van goddelijkheid, kan je zeggen. Ja? Dus ik hoop dat we tenminste begrijpen dat deze dingen is niet de God waar ik nu ga bespreken. En mijn tijd, dat zie je ook, mijn tijd is bijna voorbij. En we gaan echt op tijd ook stoppen. Maar ik ga je toch wel een stukje erbij zetten. We gaan volgende week gewoon verder. We gaan rustig praten hierover, want het is belangrijk om onderscheid te maken. Want als je dit soort dingen hoort, dan moet jij als een bewust wezen begrijpen waar we mee bezig zijn als mensen. Ja? Dus we hebben al deze constructies en instituten gemaakt die ons tot slaaf maken. We hebben het aan onszelf gedaan. God heeft dit niet gedaan, hoor. Ja? Dus laten we even lezen. Want dat heeft Eva net erover gehad. Over omnipotence, omniscient en omnipresence. Maar we hebben het eerst over God, de transcendente. Buiten creatie. Wordt in Kabbalah Ahin genoemd. Ahin betekent niks. Ahin, ja. Daarvan horen zeggen heeft Jezus de 12 discipelen gekozen. En iedereen met zijn eigen 12 dierenriem. Ja, de 12 discipelen zijn eigenlijk de 12 kamers van de constellaties. Dat is ook wat de 12 stammen van Israël vertegenwoordigen. Ja? Dus eigenlijk het Oude Testament is een weerspiegeling van het Nieuwe Testament. En het Nieuwe Testament een weerspiegeling van het Oude Testament. Het zijn dezelfde verhalen. Ze herhalen gewoon dezelfde dingen. Elke keer weer en weer. Keer op keer. Dus de 12 maanden, de 12 zijn allemaal de kamers. Ze zijn allemaal 12 discipelen. Zijn de kamers van de zon. De pad van de zon. Daarom zeggen ze, je moet Jezus volgen. Je moet het pad van de zon volgen. Ja? Dus, maar want eigenlijk wat ze dan uiteindelijk naartoe willen gaan is dat jij dan gelijkwaardig aan vorm wordt. Dus dat je zelf Jezus wordt. Ja? En als je dan deze 12 kamers bezoekt, want je gaat zo direct zien dat deze 12 kamers status van bewustzijn zijn. Ze betekenen iets. Ze hebben een kwaliteit. En die moeten we dan wat? Aannemen. Zodat wij dan wat kunnen zijn? Zonen kunnen zijn van God. Dat is het hele verhaal hierachter. Het heeft niks te maken met het aanbidden van niemand. Het zijn onze voorouders die hebben bedacht van hoe kunnen we deze kennis door eeuwen heen, zeg maar, voor zorgen dat, want het zijn corrupte mensen, om te zorgen dat mensen het niet zodanig corrupt maken dat mensen gewoon verloren gaan. En tot het punt van extinction, tot het punt van vernieling. Zichzelf vernielen ook, met hun domheid. Daarom hebben we deze verhalen. Ja, en daarom zeggen ze, daarom zeggen ze, neem Jezus als je verlosser. Ja, als je Jezus neemt als je verlosser, is niet een versje zeggen van, oh God, kom in mijn hart. Ik heb het allemaal gedaan. Voor de mensen die me kennen, ik was al meer dan 15 jaar in de kerk. Dus ik praat uit een positie van
van ervaring door het te doen. Ja? Dus ik weet hoe ze mensen in de kerk denken. En laat me vertellen, in de kerk zijn ze meer demonisch dan daarbuiten. Ja? Dus volgens Kabbalah, God, de transcendente, dus buiten creatie, wordt in Kabbalah Ayin genoemd. Ayin. Dus het is het woord in Hebreeuws. Als je het niet kent, vandaag ken je het. Ayin is gewoon een woord. Zo wordt God de transcendente genoemd. En Ayin betekent niks. Ayin staat buiten het bestaan. Los van wat dan ook. Ja, Jenny zegt, klopt allemaal. Ja. Klopt allemaal. Er zijn binnen meer duivelen dan buiten, man. Ik word er helemaal ziek van. Ik word er helemaal ziek van, maar goed. Ayin betekent niks. Het is niks. Los van wat dan ook. Ayin is absoluut niks. Absoluut niks. Ayin is niet boven of onder. Nog is Ayin stil of in beweging. Er is nergens waar Ayin is, want Ayin is dat niet. Ayin is geluidloos, maar het is evenmin stilte. Nog is Ayin leeg. En toch komt uit de nul van Ayin niets. Die van Ayin Sof. Oké? Goed over nadenken. Want hier wordt het moeilijk, omdat mensen kunnen niet denken over niks. Want het denken zelf is iets. Ja, daarom wordt er heel veel inspanning van jou gevraagd om over God, het onderwerp van God te praten überhaupt. Want op het moment dat je dan over God praat, dan moet je eigenlijk ook hebben over niks. En hoe kan je dan over niks hebben? Want als je over niks gaat praten, dan heb je over wat? Iets. Dat is het probleem. Daarom kan je het ook niet helemaal uitleggen. Maar vanaf dit punt kunnen we wel wat doen. Vanaf dit punt. Ja? Dus begrijp dat Ayin is absoluut niks. Dan komt er uit het niks van Ayin, volgens kabbalisten zeggen ze, komt er Ayin Sof. En nogmaals, dit is niet hoe het is gebeurd. Dit is Kabbalah die jou de gereedschappen geven om te gaan beginnen te denken over God. Daar gaat het om, want je moet het uiteindelijk wat? Ervaren. Je moet het eigenlijk met je derde oog, met het binnenoog, met een soort van droom kunnen zien hoe dit zou kunnen zijn. Want het is heel moeilijk om te vertellen wat God is. Het is bijna niet uit te leggen. Ik ben eigenlijk wel brutaal met bezig hier. Ja? Ein Sof betekent in het Hebreeuws eindeloos. Als de ene tot de nul van Ayin is Ayin Sof het absoluut alles tot het absoluut niets van Ayin. Dus Ayin is absoluut niks en Ayin Sof is absoluut alles. Nu komt het. God, de transcendente. Ik heb het geschreven, want ik wil het op deze manier vertellen, zodat ik het niet mist. Daarom lees ik het ook voor. God, de transcendente, is Ayin. En God, de immanente, is Ayin Sof. Zowel niks, en dit is het punt, zowel niks als alles is hetzelfde. Ze verschillen alleen maar in gradatie, in graad. Voorbij Ayin en Ayin Sof wordt aan het absolute geen andere attributen gegeven. En dat is absoluut niks en absoluut alles. Er is wel één ding dat constant is, dat betekent dat God absoluut is. Dus er is absoluut waarheid, mensen. Ja? En deze attributen, dus deze absolute God, waar ik dan God noem, eventjes voor het gemak, is onveranderlijk of eeuwig. Hij verandert niet. Daarom zeg je, hij was zo, hij is zo en hij zal zo zijn in de eeuwen die komen zal. Ja? Maar in de wereld waarin wij leven, nu, in deze wereld, lijkt dingen te wat? Veranderen. Verandering is in ieder geval het enige dat constant is in de wereld. Hij zegt Vania, ja, God niet zien in het leven blijven. Ja, dat is wat de Bijbel zegt. Je kan God niet zien in het leven blijven. Maar dan hebben ze over Keter, daar ga ik zo erover hebben. Dan hebben ze over het licht van God. Waar je dan uiteindelijk, als je voorbij dat licht gaat, dan kom je in eenheid met Ein Sof. Dat is dan alles, je wordt dan echt
letterlijk één. Maar we komen uit deze eenheid. Dus we zijn één allemaal. Alleen wij hebben onze ervaring als individuele wezens. We denken dat, de pijn van de mensen in China en in Afrika is hun pijn. Nee, het is jouw pijn ook. Ja? Het is niet omdat je het niet direct voelt dat het niet van jou is. Het is echt jouw pijn. Ja? En we zijn één in het algemeen. Dat noemen ze ook de wet van één. Maar in onze leven, in onze wereld, dingen lijken te veranderen, continu. Verandering is in ieder geval het enige wat constant lijkt. Ja? Dit is daarom een manifestatie van een onderliggende kracht. Wat je dan geest noemt, waar we vorige week over hadden, wat geest was. We bespraken over wat geest was. Ja? Er is een onderliggende kracht in alles wat we dan zien, wat zich manifesteert in de wereld. Wat je dan ziet, wat je dan kan meemaken, wat je dan ervaart. Er is een onderliggende kracht. Ja? En dit is een absolute kracht. Het verandert niet. Het blijft alles in leven houden. En het blijft continu richting geven aan creatie. En ik noem dit de oorspronkelijke levende gedachte. Want voor alles was een gedachte. Hier begint gedachte te manifesteren. Bij Ein Sof. Bij absoluut alles. Want nu beginnen we dan zeg maar uit potentie, uit alles wat mogelijk is, begint, laten we zeggen, de creator begint dan een idee te krijgen van welke richting gaan we. Want ik ben God, ik kan alles doen wat ik wil. Zo moet je een beetje je gedachten hierover gaan laten denken. Dus nogmaals, ik zeg niet dat dit het is. Dan gaan we geen domme e-mail sturen. Ja, dit is een slechte kracht die in deze wereld. En dan ga je zien van je hebt wel een punt. De slechte kracht zijn wij. Wij zijn uiteindelijk de slechte krachten die de hel op aarde aan het manifesteren zijn. Oké? Want de kracht die ertussen zit, ja, en dit is ook een van de bewijzen dat wij vrije wil hebben. Want als wij vrije wil niet hadden, dan was de wereld perfect misschien zelfs. Maar dan zal jij een slaaf zijn van dat wereld. Want je kan geen keuzes maken. Je kan niet zeggen van je gaat iets anders doen. Ja, nu kan je wel alle keuzes maken. Maar deze wetten, wat ik dan noem natuurwetten, die zijn in leven gebracht, zodat wij allemaal als wezens met elkaar kunnen omgaan in vrijheid. En dit zijn, als we praten over geheim, dit is de grootste geheim van alle traditie aller tijden. Natuurwetten. De goddeloze Satan, het is een bewustzijnstaat. Satan is geen wezen. Als jij wil weten hierover, Vania, ik hoop dat je je naam goed uitspreekt. Vania. Ja. Als jij over Satan wil weten, specifiek over Satan en zijn demonen, dan raad ik je aan deel 2 van Het Occulte Onthuld te kijken. Die is op mijn website. En Eva heeft net een link gestuurd, zodat je dan naar die podcast-video's kan gaan. Dan leg ik uit wat satanisme daadwerkelijk is. Het is een bewustzijnstaat. Het is hoe je denkt. En hoe jij dan acteert in de wereld. Ja? Samengevat, als jij tegen de natuurwetten inhandelt, ja, dat is het. Dat is dan de link. Ja? Kortom gezegd, als je tegen de natuurwet inhandelt, dan ben je in wezen satanistisch. Maar ik wil je nou niet het plezier ontnemen van die podcast, want er zit er veel meer aan verbonden ook. Oké? Een van die van bepaal je als mens niet zelf. Bepaal je als mens niet zelf welke kracht je wil uitoefenen? Ja. Hij is een geest en een boze geest. Ja, en ik heb tot nu toe niet begrepen wat God is. Nou, tenminste, want we zijn mee bezig nog, Anna. Tenminste, weten we dat hij absoluut niks is. En absoluut alles. Oké? Dus, maar het is heel moeilijk om over absoluut niks te denken en over absoluut alles te denken. Daarom
Daarom. Omdat je kan wel rondlopen als God en zeggen van, oh, ik ben alles. Dit is hoe ik het uitleg. En dit is natuurlijk gelimiteerd op basis van mijn eigen begrip. Maar probeer het zo te denken. Ik ben God, als ik God ben, en ik zeg tegen mezelf, ik ben alles, maar ik ben ook niks. Maar de vraag is, wat is alles? Dus het project om uitdrukking te geven aan alles is begonnen. Dat is dan dus creatie. Want ik wil weten, ervaren, niet alleen maar weten, maar ervaren wat alles is. Ja? Dus Satan heeft de wereld in zijn macht. Daarom gaat het niet goed in deze wereld. Ja, de satanistische kracht, de satanistische gedachtegang is overweldigend in de wereld. Dat klopt. En daarom is de wereld zoals die is. En wat je doet daarmee is de tegenpool gebruiken. Dus als je dan angst hebt om Satan te manifesteren, heb je liefde nodig om dit zogenaamde Jezus te manifesteren. Want ik ben bang om Jezus te gebruiken. Alsof mensen denken, oh, hij is weer een soort kerk hier. Nee, dat is niet wat ik daarna bedoelde. De Jezus en de karakteristieken, de kwaliteiten van het figuur Jezus. Die is dan de antidote voor de satanistische gedrag die je ziet in de wereld. Oké? Dus uiteindelijk, laten we dit stukje aflezen, dan gaan we volgende week verder, mensen. De traditie vertelt ons, dus de kabbalistische traditie vertelt ons, dat God, die alles en niks is, wilde ervaren wat het betekent om alles te zijn. Dus Gods wil, gesymboliseerd door licht, dan zie je daar op het plaatje Keter, dat is het licht, scheen nergens en overal. En je zult zien ook, hè, als we praten over God, hebben we altijd over deze paradoxale kwaliteit. Hij is het, maar ook weer niet. Hij schijnt overal, maar ook weer niet. Ja? Want hij moet alles omvatten. De goede en de slechte kan je, is het eigenlijk. Ja? Dus zoals de Ein Sof Or, of Aor, het eindeloze licht van de wil, alwetend door absoluut alles heen, omdat God alles kent, heeft God de eerste scheiding gewild. Zodat God zichzelf zou kunnen aanschouwen. Zoals in een spiegel. Daarom begint de Bijbel als God heeft de wereld geschapen aan zijn eigen beeld. God heeft zeg maar, de wereld geschapen naar zijn eigen beeld. Nee, zijn naam is niet Jehovah. Ik heb het net gezegd, dat is niet zijn naam. Zijn naam is niet Jehovah. Dat is het. En trouwens, in het begin zeggen ze ook in de Torah, dus als we dan zeg maar de Bijbel, de eerste hoofdstuk van de Bijbel lezen, dan praten ze over Bereshit bara Elohim. Dat is de Hebreeuwse versie van in den beginnen heeft God geschapen. God hebben ze dan enkelvoudig vertaald. Elohim is meervoud. Als je dan Hebreeuws een beetje begrijpt, dan begrijp je ook wel dat Elohim meervoud is en niet eenvoudig God is. Niet één God. Ja? Elohim is een meerderheid van goden. En het klopt ook wel, want de Jodendom en ook Christendom, die zeggen, er zijn meerdere goden, zijn de hemellichamen, mensen. Astrotheologie, nogmaals. Zijn de hemellichamen, zijn 7 planeten in onze sterrenstelsel, die worden gezien als goden. De zon is de krachtigste van ze allemaal. En de zon is degene, dat is dan waar de zonnecultus is vandaan komt. De verhalen van Jezus en de verhalen van Horus en al die dingen, die komen uit deze verhalen van de zon, de pad van de zon. Ja. Ja. Maar de zon, de God waar ik bedoelde, is niet de God van deze dingen, van deze religies. Het is los van dat. Ja? En het heeft niks te maken met de valse God. Als je dit zo begint te begrijpen, dan is het valse God en dat soort dingen zijn dat allemaal niet relevant zelfs. Ja? Want je hebt gewoon een planeet en die doet zijn werk. En klaar. Ja, nu de vraag is, jouw werk, ben jij het aan het doen? Ja, want
Alle planeten hebben hun plaats in de creatie. Ze maken deel van. Je moet begrijpen, de antieke wereld, de mensen in de antieke wereld, die waren aan het omheen kijken. Ze kijken naar de hemelen, ze kijken om en dan maken de symbolen ervan om te verwijzen naar deze dingen. En deze dingen waren niet, ze konden niet bijvoorbeeld tegenhouden dat er orkaan is. Ze konden niet tegen, dus dan zeggen ze, oh, het is God. Ja? Oké. God heeft zelfs geen naam. Helemaal niks. Hij heeft niks, hij is niks, helemaal niks. Maar je moet wel iets hebben om over na te denken. En dat iets ben ik jullie nu aan het zegenen ermee. Laat me het even zo zeggen. Zodat je tenminste niet in de donker blijft hierover. Ja? Dus, ik ga dit aflezen en dan stoppen we. Zo was de Ein Sof Or, de eindeloze licht van de wereld, alwetend door de absoluut alles heen. Omdat God alles kent, heeft God de eerste scheiding gewild. Zodat God zichzelf zou kunnen aanschouwen. Dus het hele project van creatie is, God wil zichzelf zien. That's it. Dat is volgens de kabbalisten wat de doel is van creatie. Zodat wij kunnen laten zien wat hij is. Wat God is. God wil zichzelf zien eigenlijk. That's it. Ja? Althans volgens de kabbalistische leringen. Ja? Dit wordt bereikt door samentrekking in de absolute alles. Dat noemen ze dan Tzimtzum. Dat heb je hier. Daar ga ik volgende week meer erover hebben, maar zodat je een klein beetje weet waar we naartoe gaan volgende week. Om plaats te maken waarin de spiegel van bestaan zich zou kunnen manifesteren. Nu werd een beperkte, lege en eindige plaats ontruimd in relatie tot absoluut alles. Dus in absoluut alles is er een plaats ontruimd, een leegte gecreëerd en die kan je zien. Die kan je naar de hemel kijken en dan zie je dan de nachtelijke hemel, noem ik dat. Ja, dat is de donker, waar al die sterren er zijn. Dat zijn dan de kinderen van God, noem je dat. Ja? En dit verhaal komt zelfs voor in de verhalen van de Egyptenaren, de Egyptische verhalen. Wat ze dan, zeg maar, ze noemen dat de zonen van Ma'at. Ja, Ma'at soms, Masons. Daar komt het woord Masons vandaan. De zonen van Ma'at. Want Ma'at is de nachtelijke hemel. Ja? Soms wordt het zelfs gezien als de natuurwet zelf. Ja, Ma'at. Het is een godin van de antieke wereld. En het is geen echte godin natuurlijk. Want we praten niet echt over personen hier. We praten over krachten. Dingen die andere dingen bewegen. Die oorzaak zijn voor hetgene wat je hier ziet. We leven in de wereld van effecten. Wat wij hier meemaken is een effect van iets dat uit de geestelijke wereld komt. Die dat heeft veroorzaakt. Dat noemen we dan, dat kun je zien als goden of als God. Het is eigenlijk verschillende manifestaties van God. Van de daadwerkelijke creator. Ja? De samentrekking wordt in Kabbalah Tzimtzum genoemd. Deze gebeurtenis bracht de leegte van het ongemanifesteerde bestaan. Of negatieve energie, kan je zeggen. Volgens Kabbalah begon de wil van God, vertegenwoordigd door licht uit Keter. Dus dan zie je daar een puntje. En ik heb een zonnetje, een witte zon daar gemaakt. Ja? Zeg maar, vertegenwoordigd door licht. Als een lichtstraal door te dringen in de leegte. En beperkt ruimte voor het ongemanifesteerde bestaan. Zodat het gemanifesteerde bestaan erin kan ontstaan. Oké. Ik laat het hierbij, denk ik. Want het vraagt heel veel inspanning, ja. Ik weet het. Dus je moet het zien als leegte, absolute niks. En niks is geen leegte trouwens. We zijn niet hetzelfde. Leegte is er nog steeds iets. En niks heb je helemaal niks. Oké? Dus je hebt eerst helemaal niks, dan heb je helemaal alles. En in helemaal alles, volgens de Kabbalah, krijg je een leegte. Wat men dan de negatieve energie kan noemen. En dan de licht van Keter is een positieve energie. Dus wat je doet is, je bezwangert leegte. Hier komt het verhaal van Maria vandaan. De nachtelijke hemel is de maagdelijke Maria. Ja? Als we praten over religie. Ja? Dat is dan de nachtelijke, en waarvan God de maagdelijke hemel, de maagdelijke Maria, de lichte dus van de hemel, heeft bezwangerd.
Met wat? Met zonen, met sterren. Het licht. Daar heeft hij bezwangerd. Het donker heeft hij dan bezwangerd met licht. En dan krijg je wat? Sterren. En de sterren zijn de zonen van wie? Van God, van het licht. Zie je dat? Dus ik ga het hierbij laten, mensen. Zodat je een idee hebt van waar deze verhalen vandaan komen. Ze komen niet uit de hemel vallen. Want soms zeg ik zelf, ik denk dat best wel nog, het komt juist uit de hemel vallen. Ja? Maar deze verhalen zijn over nagedacht. En uiteindelijk, het doel is om jou moreel te krijgen. Je moet dit begrijpen, waar het vandaan komt allemaal, deze verhalen. Je begrijpt het, dat religie niet de antwoord is. Als je mij vraagt, religie is een van de problemen van de wereld. Ja? En want het is een geloofssysteem en God zit niet, als we praten over God, hij zit niet in de business van geloven. Oh mijn God. God zit niet in de business van geloven, hij zit in de business van weten. Daar zit hij erin. Want God is alwetend. Dat is zijn business. Niet geloven. Dus en dan moet jij, om zijn zoon te zijn, de kwaliteiten aanschouwen. Dus jij moet weten. Zo begint het. Ja? Dankjewel voor jullie dag vandaag, mensen. Ik heb 20 minuten extra moeten nemen. Volgende week gaan we verder hieraan. Verder uitbreiden. Want we gaan praten over een levensboom. Die de kwaliteiten zijn die we moeten gaan aanschouwen, uiteindelijk. Die zie je ook hier. Maar we gaan volgende week rustig erover praten. Oké? Leuk dat jullie er waren. Dankjewel voor de vragen weer. En ik zou zeggen, tot de volgende week. Fris en vrijdag weer. Tot dan, mensen. Otro pica pica currita. Pica currita.